transmissiedag is begonnen omdat het RIVM een centraal instituut is. Heel veel gegevens krijgt van GGD's, wat eigenlijk, je zou kunnen zeggen, een soort decentrale afdelingen zijn. En het idee van die transmissiedag is, we moeten de omgangsvormen met elkaar verbeteren. We moeten met elkaar gewoon als mensen in contact komen, centraal en decentraal. Ik denk dat de transmissiedag heel belangrijk is, vooral buiten de sessies om mensen te spreken van de GGD. Het is eigenlijk de enige gelegenheid in het jaar dat je zoveel mensen van de GGD ziet. En door het jaar heen hebben we projecten samen of werken we aan incidenten. En het is dan heel leuk om die mensen te spreken over wat er leeft op dit moment en waar ze mee bezig zijn. Het bijzondere aan de transmissiedag is dat je hier een samenkomst ziet van alle functies die in de infectieziektebestrijding aanwezig zijn. Dus dat zijn de artsen, de microbiologen, maar vergeet vooral niet de verpleegkundigen. En gelukkig zie je die hier veelvuldig aanwezig, zodat ze ook met elkaar in gesprek kunnen komen van hoe men in de praktijk bij de GGD bezig is met infectieziektebestrijding. Wat ik voel is, als je kijkt naar de zaal, zijn ongeveer 1/4 van de mensen werkt bij het RIVM en de rest komt echt uit het veld. Dus het is echt de mogelijkheid voor RIVM'ers om in contact te komen met de GGD-artsen, infectieziektebestrijding en de verpleegkundigen. Van precies deze transmissiedag kan ik zeggen dat we hem dit jaar anders hebben proberen op te zetten. In de zin van dat die interactiever wordt en dat de mensen die zeg maar deelnemen ook echt een actieve rol krijgen. De meeste begintransmissiedagen was gewoon heel veel inhoudelijk zenden. Inhoudelijk verhaal van dit is een interessante ziekte, daar moeten jullie allemaal op gaan letten, daar moet je veel van afweten. Mijn beeld is dat er in die 25, 27 jaar gewoon ook heel veel professionaliteit in de organisaties is gekomen. En nu zie je langzaam dat die decentrale mensen, die zijn heel erg verwetenschappelijkt. Die gaan ook praatjes houden, die blijken ook ergens verstand van te hebben. Die doen ook onderzoek. Dus nu zag je prachtige posters. Hele goede verhalen van allerlei mensen. Dat is heel mooi om te zien dat in de tijd zo veranderd is. En ik durf wel te zeggen dat Transmissiedag daar een belangrijke bijdrage aan heeft geleverd. We hebben een poster gemaakt samen met de GGD over de ziekte van Lyme. En de rol van ziekte van Lyme in de openbare ruimte, in het openbaar groen. En hoe je daar als GGD en als gemeente samen eventueel maatregelen tegen kunt treffen. Dus we hebben heel veel met Scabies te maken, uitbraken. Dat er nu een nieuwe diagnostische methode is, de PCR, om Scabies te kunnen bevestigen. Nou, hier kan je met elkaar in gesprek. Dus je kan met elkaar discussie voeren over die methodes die je hebt, de voor- en tegen's. En anders is het eenrichtingsverkeer. Het is in eerste instantie belangrijk om de mutruns in je regio in beeld te hebben, zodat je ook weet wat er speelt in je werkgebied. En het is belangrijk om dan de organisatie van de verschillende mutruns mee te nemen, waarbij je dus echt specifiek adviezen kan geven via de organisaties van de mutruns aan de deelnemers. Ik denk dat het belangrijk is dat de organisatie weet dat de GGD kant-en-klare adviezen kan aanleveren om door te geven aan deelnemers. Dus daar staan puntsgewijs gewoon precies in wat je een deelnemer moet informeren. Daarnaast kan de GGD met je meedenken over bijvoorbeeld onderzoek doen naar de gezondheidseffecten van het zwemmen of het modderracen. Dat we vandaag de transmissiedag als platform hadden om de poster te presenteren, geeft meerwaarde omdat andere GGD'en ook ideeën hebben over dit onderwerp. Tijdens de posterpresentatie kwamen de mensen op de poster af die bij voorbaat interesse hebben in het onderwerp. En daar waren ook verpleegkundigen van de GGD Drenthe bij. En die blijken ook een project te doen aan teken en de ziekte van Lyme. Het gaat over preventie bij kinderen. En ik denk dat we met die projecten heel veel van elkaar kunnen leren. En ik wist niet van hun bestaan af, van hun project. En zij wisten misschien ook niet van ons project af. En ik denk dat we goed kunnen kruisbestuiven.